Nederland exporteert alle jaren 15.000 ton eerpels naar Rusland. En nu is er een boycott. Schedelijke organismen in de groen zouden maar de eerpels en planten meekomen naar Rusland. Nevens directeur Baks van eerpelproducent HZPC gaat het om een politiek spultje. Een inzet voor het feit dat Rusland gewoon houtsoorten net uitvieren maar naar de EU. Dat zijn gewoon gekozen producten die Rusland gekozen heeft, waar zij wel een bepaald argument hebben, waar bepaalde ziektes ooit zijn gevonden. Ja, en dan zeggen ze, dan gebruiken wij dat argument om als tegenargument tegen de hout-exportboycott zeg maar, vanuit de EU. Dus het is eigenlijk een politiek spultje? Het is een heel politiek spel in deze zaken. Daarom kunnen wij er ook als bedrijfsleven heel weinig aan doen. De meeste boeren hadden poortierpels al exporteerd. Ze zouden dan pas takken meer last af van de blokkade. Als dat stand blijft houden en wij hebben geen goede alternatieven voor de afzet van deze producten, dan betekent dat we eigenlijk een 2% van de uitbetalingscapaciteit missen. En dat gaat iedere boer dan wel merken. Ook Russische boeren hadden eronder te lijden. Als ze geen poortierpels krijgen, kunnen ze geen consumptie-eerpels produceren. Het is nou aan diplomaten en ambtenaren in Brussel om in goed is en met correcte argumenten ervoor te zorgen dat er weer handel mogelijk wordt.